जय श्री माता जी। हम सभी श्री माता जी के चरणों पर नतमस्तक होकर प्रणाम करेंगे और बंधन लेंगे। तीन महामंत्र और उसके पश्चात श्री गणेश मंत्र। अब हम संतुलन करेंगे।
संतुलन के लिए हमारा बायां हाथ श्री माता जी के सामने और दाहिना हाथ भूतत्व पर रखेंगे। प्रार्थना करेंगे। श्री माता जी, कृपया हमारे ईड़ा नाड़ी के सारे दोष भूतत्व में विलीन कर दीजिए। श्री माता जी, कृपया हमारी ईड़ा नाड़ी संतुलित कर दीजिए। अब हमारा दाहिना हाथ श्री माता जी के सामने और बायां हाथ आकाश की ओर करेंगे। प्रार्थना करेंगे। परम पूज्य श्री माता जी, कृपया हमारे पिंगला नाड़ी के सारे दोष आकाश तत्व में विलीन कर दीजिए। परम पूज्य श्री माता जी, कृपया हमारी पिंगला नाड़ी संतुलित कर दीजिए। अब दोनों हाथ श्री माता जी के सामने हमारा संपूर्ण चित्त सहस्त्रार में रखेंगे। परम पूज्य श्री माता जी के प्रति अपने प्रेम भाव को हमारे हृदय में अनुभव करते हुए थोड़ी देर ध्यान में रहेंगे।
इसी ध्यान की स्थिति में संपूर्ण श्रद्धा एवं समर्पण भाव से हम श्री माता जी की अमृतवाणी ग्रहण करेंगे और उसके पश्चात थोड़ी देर ध्यान में रहेंगे। Dat is de kennis die jullie hebben. Now the fourth energy is the Kundalini, the Holy Ghost. Dan de vierde energie is de Kundalini, de Heilige Geest. Which is coiled up within us in 3.5 coils. Die in ons opgerold ligt in 3,5 cirkel, kronkel. In the Quran it is called as asas. In de Koran wordt het asas genoemd. In the Bible it is said, I will appear before you like tongues of flames. In de Bijbel wordt gesproken als volgt: ik zal verschijnen voor u. These are the In de vorm centers. van vlammen. These are the centers. Dit zijn de centra. But about the Holy Ghost, not much has been said. Maar over de Heilige Geest is niet veel verteld. Because Christ did not have time sufficient. He was crucified much before his time. Christus heeft daar de tijd niet voor gehad. Hij was ver voor zijn tijd gekruisigd. As I told you, 4 years I was working with 7 horrible English yogis. Ik moet vertellen dat ik 4 jaar lang gewerkt heb met 7 verschrikkelijke Engelse Sahaja yogis. Very demanding, egoistical and argumentative. Veel eisend, egoïstisch en veel argumenteren. But because in Sahaja Yoga you are free to argue. Maar in Sahaja Yoga mag je argumenteren. With other gurus you cannot say anything. You have to accept whatever they say with a stick on your head. Andere gurus valt niet te argumenteren, dan word je met een stok And you have to pay for that stick also. geslagen. Op je hoofd, en dan moet je op betalen ook. But they are today the foundation stones in the West of Sahaja Yoga, I must say. Maar deze verschrikkelijke yogis zijn nu de pijlers van Sahaja Yoga. They were all very well educated, Cambridge and Oxford and this and that. Ze waren allemaal goed opgevoed, Cambridge, Oxford, al dat soort dingen. But had become hippies, taken drugs, done every sort of thing. Have been to every guru. En nou ja, het waren hippies, allerlei soorten drugs genomen, allerlei gurus bezocht. Done all kinds of nonsense. When they told me, I told them how many gurus you have been to, they wrote it down. Everybody had written 3 pages fullscape on both the sides. Allemaal van die onzin. Ze hebben een keer opgeschreven wat ze allemaal gedaan hebben. Het waren 3 pagina's vol aan 2 kanten. It was so difficult, but doesn't matter. So because I tried on them for 4 years, you can understand Christ in 3.5 years. What could he have done except for talking? That's all. Als je beseft wat ik in die 4 jaar gedaan heb. Wat van Christus al gedaan heeft in 3,5 jaar. But his disciples got their realization. And they felt the cool breeze on their hands. And they felt the cool breeze of the Holy Ghost. Maar de discipelen van Christus, die hebben de koelte in hun handen gevoeld. They started talking the language of chakras. Muladhara, then as we say Ida, Pingla, Sushumna, all this language they started talking. Ze zijn de taal gaan spreken van Ida, Pingala, Muladhara. And they started moving their hands, you see, in all directions because we to do that way. En ze begonnen hun handen in alle richtingen te bewegen. Because the energy moves in our hands. Omdat de energie beweegt in onze handen. So people thought they were mad. You see, in the mad world, if sane people come in, the mad people think they are mad. En mensen dachten dat ze gek waren. What is it? You don't agree with me? I missed something. No. Mensen die zelf gek zijn, denken dat dat soort mensen gek zijn. Yeah. Now, I'll tell you a story. Our Prime Minister Jawaharlal Nehru went to a lunatic asylum. Onze eerste minister, Nehru, ging naar een mentaal instituut. And there were some mad people there talking sanely for a change.
Er waren wat dwazen die gezonde taal uitsloegen. So, they asked him, who are you? Ze vroegen hem wie die was. He said, I am Jawaharlal. Hij zei, ik ben Jawaharlal. They said, you are Jawaharlal Nehru? He said, yes. Nehru? Ja. He said, are you the Prime Minister of India? Bent u de eerste minister van India? He said, yes, I am. Hij zei, ja, dat ben ik. See, it's all right. I used to say the same thing till I came here. Hij zei, het is goed met je, dat zei ik ook altijd, voordat ik hier kwam. So that's what happens. Dat gebeurt er. When the sages come on this earth, they are crucified. Als de wijzen op aarde komen, dan worden ze gekruisigd. But if some cheat and a thug comes in, they are worshipped. Maar als er een bedrieger komt, dan worden ze aanbeden. Everybody runs after them. Iedereen rent achter hem. Because he's very clever. He puts a camouflage. Omdat hij erg slim is, omdat hij zich camoufleert. He pleases you, pampers your ego. Hij behaagt jullie ego. And everyone likes such a person. En iedereen houdt van zo iemand. But a real person will tell you the truth. Maar een echt persoon zal jullie de waarheid vertellen. Because he's your well-wisher. Omdat hij het wel met jullie bedoelt. He's not going to tell lies. Hij zal geen leugens. Why? Waarom? For what? Waarvoor? So then we have these energies within us, which are 4 energies I have told you about. Dus we hebben nu 4 energieën waar we het over gehad hebben. And whatever we gain in our evolution, we feel it on our central nervous system. En wat we winnen in onze evolutie, dat voelen we op ons centrale zenuwstelsel. Like, you should know, supposing you ask a dog or a horse to go in a dirty lane, he will just pass through, he will not worry about anything. Als je een paard of een hond vraagt om in een vies straatje te gaan, dan zal hij het niet doen. But if you ask a human being to pass through, he cannot. Als je een menselijk wezen vraagt om daarheen te gaan, dat kan hij niet. So human beings are much more evolved and they can feel it on their central nervous system. Dus menselijke wezens zijn meer geëvolueerd. Die kunnen het voelen op hun centrale zenuwstelsel. In the same way, manifestation of the spirit is to be felt on your central nervous system. Op dezelfde manier wordt de manifestatie van de geest, van de spirit, van de levenskracht, voelbaar op het centrale zenuwstelsel. And you should be master of that. You should know what it is. En daar moet je meester over zijn. Weten wat het is. Now as you asked me the question about the clairvoyance, what happens, I'll tell you. Er is een vraag over helderziendheid. Ik zal u vertellen wat het is. When we try too much to do something, We proberen iets te veel te doen. in our seeking, In ons zoeken, without our connection. zonder de verbinding. Like this machine is not connected and I try to work it out, it will get spoiled, we say. Dus ik probeer dit apparaat te laten werken zonder dat het verbonden is, dan gaat er iets mis. As a result of that, only thing that takes place is the activity of the sympathetic nervous system of these, either the right or the left. Wat er al gebeurt is activiteit van het sympathische gedeelte, links en rechts. Now supposing you think you should call God, you go on calling Ram, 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 like that. Stel je voor dat je God roept en je roept Rama, Rama, Ram. Now he gets tired of you really, to be very frank. There is a protocol, even to call someone. Supposing you come and call someone like that, people will say now, get out of here, we are fed up. Daar wordt Rama erg moe van. Er is een protocol voor zoiets. En ja, als je zo iemand roept, dan zal hij zeggen, ga weg hier. So what happens, you start moving from your central path to the sympathetic, either to the left or to the right. But if you move to the left side, supposing, take one concrete, you go into the subconscious, to the collective subconscious. Wat er dan gebeurt bij zoiets, dan geraak je uit je centrum naar de linkerkant. Now En in dan the kan je ook collective, nog geraken in het collectief onbewust. now in the collective subconscious, all that is dead since our creation decides. Ik versprak me, het is het collectief onderbewuste. En het collectief onderbewuste, daar zit alles wat dood is. And that attacks us. En dat valt ons aan als we dus aan die linkerkant And zitten. we get possessed.
Dan raken we bezeten. And some people you will find suddenly start jumping, epileptic, they have all kinds of funny gestures without their knowledge, without their control. They are all possessed people. Sommige mensen beginnen te beven of worden epileptisch zonder dat ze het controleren. I had a disciple called Mr. Rao. He is still there. He came from Pakistan on his way from war. Een discipel uit Pakistan die kwam langs uit de oorlog. And hiding himself, he went into a burial place of some Hindus there, perhaps maybe some so-called hut yogis. He hid himself in a burial place. Probeerde zich te verbergen op een begraafplaats. But he did not know what had happened to him. But when he came to Delhi, he found suddenly he used to get up and do all kinds of hatha yoga exercises continuously. En hij wist niet wat er met hem gebeurd was. Maar toen hij in Delhi aankwam, toen bleek ineens dat hij allerlei hatha yoga oefeningen aan het doen was. Zonder dat hij wist wat hij eigenlijk aan het doen was. And his wife got a fright. She didn't understand what's going on with this fellow. Continuously going into this or that kind of a thing. He had never learned hatha yoga. Zijn vrouw die schrok zich kapot. Die had nog nooit yoga gedaan en ineens al die bewegingen. So she brought her to me. Dus zij heeft hem naar Mataji toegebracht. Again he went into the same nonsense. I thought his intestines will come out now. I was so frightened of him. En hij deed weer. Mataji was zo bezorgd dat zijn ingewanden erbij zouden komen. So I told him, this is all nonsense. You've got some hatha yogi on your head. Who's making you do all this nonsense? He could not believe it. Mataji heeft gezegd, het is allemaal onzin. Je hebt een hatha yogi in je wonen nu. His wife told me he vomits blood. He's not in the job. He's doing nothing. Only time, all the time, whenever he's awake, he's in this kind of a pose. He sits in this pose or that pose. En zijn vrouw vertelde dat hij zijn baan al opgegeven. Hij werkte niet meer. Hij zat de hele tijd maar in een bepaalde houding. And he could not hear me also. He did not understand me what I was saying. He was so mad. Hij was zo verdwaasd dat hij Mataji niet kon horen. Niet kon begrijpen. Thank God he's cured now. He's a normal man. Dankzij. The hatha yogi has left him, I think, in peace now. Through Sahaja. Goddank, deze man is nu gered, normaal. Ik denk dat die hatha yogi hem weer heeft verlaten. En hij is weer een normaal mens. But recently I saw one very good television show by doctors who are doing research on cancer. Onlangs heb ik een goed programma gezien op tv. Een onderzoek naar kanker door zo'n doktoren. And they admitted that when the body is vulnerable for cancer, it is some sort of a protein which they call protein 52 or protein 58. They gave it a name. See, doctors don't know anything, so they give it a name like that, 52, 58. Deze doktoren die hebben verklaard... Sorry, there are doctors sitting here, I'm sorry. Dat mensen dus kwetsbaar zijn voor kanker als ze met een bepaald proteïne zitten. En ze hebben het er een naam aan gegeven, want ze gewoon niet wisten wat er aan de hand was. But they say these proteins exist in the area which is built within us since our creation. Deze proteïnen die zitten in ons sinds het moment dat we geschapen zijn. This is collective subconscious. Dus collectief onderbewuste. Like doctors have a name, autonomous nervous system, autonomous. What is auto? Doktoren hebben de term autonoom zenuwstelsel. Wat is auto? Automobile has a driver. What about this body which has an autonomous nervous system? Where is the auto? Automobiel heeft een chauffeur, een bestuurder. So this is what happens to a person when he goes to the left. He starts doing all kinds of things. He might become ESP, he might become clairvoyant, he might become a cancer patient, or he might become like a hatha yogi this way, or he'll do all kinds of funny things. But he's not in control of himself. Als iemand aan de linkerkant geraakt, dan kunnen allerlei dingen met hem gebeuren. Hij kan een hatha yogi worden, hij kan helderziend worden, bezeten raken, kanker krijgen. Maar één ding staat duidelijk, hij heeft zichzelf niet onder controle.
But the interest of clairvoyant and other people is absolutely material. They will tell you the number of the horse. Belang wat helderzienden hebben is materieel. Ze zullen je het nummer van het paard vertellen wat gaat winnen. And it's very dangerous because you go to the area where you get exposed to diseases like cancer. En ze zijn nog gevaarlijk ook, want ze stellen je bloot aan invloeden die kanker kunnen veroorzaken. Alcohol also drives you towards subconscious, and there are some drugs that drive you towards subconscious. Drugs, alcohol, drijven jullie naar het onderbewuste. But there are some drugs which drive you towards the right side. En ook drugs die jullie de andere kant op drijven, de rechterkant. Like LSD. Or the recent one, what is it that they smoke in the nose, they sniff? Amfetamine? Cocaine. I'm sorry, I'm not very good at it. But I have seen the patients. This cocaine also makes you right-sided. Er zijn andere drugs, zoals LSD, cocaïne, die de mens naar de rechterkant drijven. So you go to the supraconscious, to the collective supraconscious on the right side. Wat gebeurt er aan de rechterkant? Dan kom je in contact met het collectief bovenbewuste. Supraconscious. Now Hitler used this method from Mr. Lama. Hitler heeft deze methode gebruikt van meneer Lama. This method, by this you can put supraconscious proteins into human beings who are very ambitious and who are self-opinionated, think no end of themselves. Deze manier kan je in mensen bovenbewuste proteïnen plaatsen. Very egoistical people become supraconscious. Mensen die egoïstisch zijn, die worden bovenbewust. And any idea that you are a particular race, you are something great, like this idea is put too much into your head, one can become supraconscious. Ideeën als jullie zijn een speciaal ras, het kan in jullie hoofd schieten. En, dat is een voorbeeld van bovenbewuste. And then you move to the collective supraconscious. En van daaruit kom je dus in het collectief bovenbewuste. Such people can become extremely cruel, violent, without feeling anything about it. Some of the gurus who have made their disciples cruel, they have tried this trick. Dit soort mensen kunnen extreem gewelddadig worden, zonder dat ze het zelf voelen. And some of the gurus who have enslaved their disciples have tried the other trick of taking them to the left. Andere gurus hebben andere trucs geprobeerd om ze naar de linkerkant te drijven. You have to go to the super consciousness on top of your head. Wat jullie heen moeten is naar het bewustzijn boven jullie hoofd. Het superbewustzijn. Not on the sides. Niet aan de zijkanten. There are so many other attacks also, like Freud. Freud was another attack, I think. Er zijn veel andere aanvallen. Freud was een aanval. He's made human beings into nothing but sex points. Hij heeft van mensen sekswezens gemaakt. Another extreme. Een andere extreme. Jung talked about it, but he made one mistake. Jung. Jung heeft erover verteld, maar hij heeft één fout begaan. That he described the conscious mind, subconscious mind in a layer like this. Hij heeft horizontal. Die verschillende bewustzijnssferen horizontaal geplaatst. But it is placed vertical. Maar ze staan verticaal. And the central part, which is the conscious mind, which is the present, has to be kept open for the Kundalini to move. En het centrale pad, het pad van het heden, moet open blijven voor die Kundalini. And because of that mistake, many people believe that you have to go to subconscious to go higher. En vanwege deze fout hebben veel mensen gedacht dat ze naar het onderbewuste moesten gaan om hoger op te komen. You don't have to go to subconscious or to supraconscious. It's a straightforward march upward like this. And you come out of your
fontanelle bone area. Your attention just comes out, just like this tent you see, how it is inside, in the same way your attention is put outside. And then the whole thing breaks and it starts penetrating into subtle areas of your attention. Dus het is niet via die zijkanalen dat we hoger opkomen. Maar als dit eenmaal openbreekt, dan ontstaat er een subtiel aandachtsgebeuren. So this is what I have to tell you about the supraconscious and about the subconscious. Dus dit wou ik jullie vertellen over het We don't allow people to tape us. onderbewuste en You bovenbewuste. take it away, that one. No, we can't. We are sorry. We don't allow people to tape, all right? Sorry. If you are a Sahaja yogi, you give us the tape, we'll return you another one. Yes, thank you. We don't allow people to tape us because of certain reasons we have found. And now it has been decided that we should not allow others to tape till they become complete Sahaja yogis, for certain reasons which you will agree later on. We kunnen niet toestaan dat mensen die niet Sahaja yogis zijn, tape van ons maken. We hebben daar ervaringen mee. En dit zal wel duidelijk worden. Because once you become a Sahaja yogi, you have right to do what you like. But before that, I've seen people have found certain problems. And that's why they do not allow. So you don't mind. I'm sorry. Er kunnen problemen uit voortkomen en ik hoop dat je het niet erg vindt. So now we have come to these 4 energies that we have. And we know the 4th one is the Kundalini, which is the Holy Ghost within us, which has to be awakened, which has to pierce through all these 6 centers, which he has described to you. Not the 7th one, which is below the Kundalini. Dus de 4e energie is de Kundalini, die door al die centra heen moet, moet drukken. Alle 6, niet de 7e, die ligt eronder.
जय श्री माता जी। परम पूज्य श्री माता जी, आज आपने हमसे सामूहिकता में ध्यान करवा लिया, इसलिए आपको कोटि कोटि नमन, कोटि कोटि धन्यवाद। परम पूज्य श्री माता जी, हमारा चित्त आपके चरणों पर सदा समर्पित रहे, यही प्रार्थना। हम सभी श्री माँ के चरणों पर नतमस्तक होकर प्रणाम करेंगे और बंधन लेंगे। जय श्री माता जी।